wel, ja. Nou ja, als ik zou moeten kiezen voor een vrouw, dan... Nou ja, weet je wat? Ik ga er een mooi romantisch liedje over zingen. Ga lekker zitten. Ga lekker zwijmelen. Es war schon dunkel, als ich nur ganze Berge heimwärts ging. Da war ein Wirthaus, aus dem das Licht noch auf dem Gehsteig schien. Ich hatte Zeit und mir war kalt und fertig ein. Da saß eine Frau mit lieben Augen und mit schönen Haaren. Und die Kapelle spielt die Musik, die herrlich anders war. Als ich sie sah, stand ich da still und wüsste so freut. Ich bin verliebt. Auf die Mutter von Max und Moritz, Frau Schmetterlin. Ich weiß nur, dass das ihr Tor ist, es bleibt zu für mich, dass ich bloß träumen kann von ihm, von ihm mit mir. Ich bin verliebt, auf die Mutter von Max und Moritz, Frau Schmetterlin. Aber ich kann nicht als dat ik alleen maar wonen kan van Sterren. Het was al donker toen ik de ander daar naar huis doorheen. Ik zag een herder van mooie muziek die mij haar wimmer. Het was besteld, ik had nog tijd. En de kapel speelde muziek, de sfeer was heerlijk daar. Ze keek me aan, ik wist meteen, zij is van mij. Ik heb het niet over u natuurlijk, hè? Juist. Heeft u misschien zin
samen met mij een flinke bellenwandeling te maken. Zo? Nou! Dat is wat. Bergwandeling! Bergwandeling! Ja, Susanne! Susanne! Ik heb er geen tijd voor. Nee, natuurlijk ook. Ik heb net de kinderen op weg gelegd. En ik heb een drukbroek. 300 kilometer. Oh, dat geeft helemaal niks. Die kinderen nemen gewoon mee, gezellig. Nee, maar we kunnen niet zomaar op het dorpsfeest, maar we kunnen wel met z'n allen die schöne Andenberg beklimmen. Ah, altijd goed. Ja. Het heerlijk aan het oor. Ja. Heeft u zin in een lekkere wandeling, dames en heren? Ja. Een bergwandeling in de frisse lucht? Ja, natuurlijk. Herbert. Ja? Jij hebt toch altijd bij de jonge landlopers gezeten? Altijd, altijd. Kun jij de toeristen van Andenberg niet even leren hoe we de Andenberg beklimmen? Natuurlijk kan ik dat. Nou, ja. Oké, lieve Leute, let op. Kom allemaal even staan. Kom even allemaal staan. Kom even allemaal staan. Kom even allemaal staan. Kom even staan. Oké, indien mogelijk. En dan draaien we even met de neus richting de Andenberg, want we gaan de Andenberg op. Ja? Dan hupen naar achter. En dan gaan wij lopen, marcheren, ja? En dan lopen wij de Andenberg op. Hoe steiler het wordt, hoe langzamer het gaat, hoe vermoeider dat het is. Ja? Ja. Oké, les 2. Draai de andere kant op met de neus. Andere zijde. Ja, naast het lijntje. Weer naar unten. Ja? Ja. Naar unten. Dan gaan die heupen naar voren. De heupen naar voren. En dan gaan we lopen, lopen, lopen. En hoe sneller het wordt, hoe sneller dat we gaan. Oké? Okay? Oh. Nou, ja. Dat is het. Oké. Okay. Dames en heren, hebben rond Pozonen was van Andenberg. Hina of Hoekje Lunza. Goed gemaakt. Oké, daar komt er maar tussen staan. Ik moest daar een beetje bij zijn. Wat trekken wij nu? Oh ja, we gaan de berg op. Ik heb hem af. 1, 2, 3, 4. Ja, lieve Leute, ja, met deze bergwandeling zijn we alweer toegekomen aan het einde van het zomerfeest hier in Andenberg. Ik vond het heel gezellig, vond ik ook gezellig. Zullen we nog één liedje doen dan? Een laatste liedje, een heel mooi afscheidslied. Es wird Zeit für uns zu gehen. Was wir noch zu sagen, an kleinen Pirouetten.
En een lekker bakje thee. Want hier is het goed, ja hier is het fijn. We maken muziek hier op het plein. Samen wat drinken, een lied van plezier. Voor alle mensen deze dag. Dat was helemaal mooi.